Eigenlijk is bierbrouwer Grols nooit weg geweest uit de Achterhoekse plaats. Op elke straathoek zijn de borden van de brouwer nog te zien. Grollenaren zien het merk nog steeds als onderdeel van de stad, ondanks dat de brouwerij al 7 jaar geleden is verhuisd. Het was altijd wel jammer dat Groenlo dus het bier kwijt werd. Want het heet ook het Grols bier, hè? Daar zullen ze ook best heel trots op zijn dat Grols weer terug zou komen. En trots is de gemeente Oost-Gelre dan ook dat een deel van het bedrijf weer terugkomt. In totaal goed voor 58 nieuwe banen en een publiekstrekker op het nieuw te bouwen industrieterrein. Dit is een hele mooie dag. Ja, dit komt niet vaak voor. Dat kan ik ook niet verwachten. Maar dit is echt een mooie dag dat de Grols hier zich gaat vestigen in onze gemeente. Op het terras op de markt in Groenlo valt het nieuws in goede aarde. Het biermerk hoort hier thuis. Kijk, dat is prachtig. Dat is in ieder geval goed voor de werkgelegenheid rondom Groenlo en de plaatsen eromheen. Hè? Dat Grols, ja, daar gaat het in feite om. Hè? Die hoort ook in Groenlo. Ja, tuurlijk.